En dat is dan heel cool, dan kun je allemaal rondjes rijden daar op zo'n rotonde, echt zo'n ronde weg. En als je dan die ene straat niet in wou, kon je in die andere dan wel in. En dan moest je gewoon achter die auto's aanrijden. En dan ging je naar Steenbergen toe. En dan hebben ze ook allemaal gewoon bussen rijden. En je mocht zoveel rondjes rijden als je nou wou. En dat was gewoon, wel gewoon heel erg leuk. En dat ze dat gemaakt hadden in Oud-Gassen. Als je dan die vrachtwagen volgde met die witte auto, dan kwam je ook echt in Oud-Gassen. Dan hadden ze een kerk met een pijl onder zo'n toren. En dat was gewoon heel cool. En dan kon je zien hoe later op die klok. En als je dan Michael Kors heette, dan mocht je daar gewoon een bril kopen. En dan heb je echt een schone buurt voor iedereen. En dan werken ze met z'n allen aan. En dan kun je dat gewoon echt zien in Oud-Gassen. Dat is dan mooi. En dan hebben ze zo'n hek en hangt zo'n man aan de kruis. En daar mogen dan honden niet op. En het is gewoon wel verboden om te rijden op. Maar ja, ze hadden dat daar wel. En als je dan echt elektrisch was, hebben ze heel veel. Dan kon je daar opladen voor elektrische voertuigen. Dat was gewoon ook heel cool in Oud-Gassen. En als je in een rolstoel zat, ja, dan kon je daar ook echt verzamelen met z'n allen. En dat was gewoon goed gedaan. En dan kon je met z'n allen naar de NBA, naar de basketbalvereniging. Want die hebben ze dan ook gewoon in Oud-Gassen. En die zijn ook gewoon echt lid daarvan. En er is dan gewoon op zo'n markt en dan hebben ze daar zo'n pomp met echt drinkwater en er komt dan geen water uit. Dat is wel gewoon echt heel erg mooi. En dan hebben ze een medisch centrum en dat is heel speciaal in Oud-Gassen. Want een medisch centrum waar je dan ook echt geld kan gaan halen. Dat is gewoon wel gewoon cool als je daar woont. En dan hebben ze ook een hart van Oud-Gassen en dat bruist en dat klopt dan ook echt. Dat is echt het hart van Oud-Gassen. En dat is dan gelijk op de markt en dat is ook gewoon echt heel groen die markt. Dan hebben ze gewoon bomen en dan groeien kleine bomen naast. En dan mag je parkeren, maar soms ook niet, want dat weten ze eigenlijk niet zo goed. Als ze daarmee willen. En als je dan echt een groot brood wil hebben, kun je naar Big Bread. En dat is dan niet een gewone bakker, maar een kitje met een linnen en een huis met van die trappen erop. En dan kun je dan op lopen. Net vroeger, weet je wel, van Sinterklaas. Dat is gewoon echt wel mooi in Oud-Gassen. En dan hebben ze van die doppen en die leggen ze dan op zo'n marktplein. En als er dan een ster op staat, dan kun je er gewoon echt naar kijken op zo'n plein. En ja, dat is wel gewoon mooi. En dan hebben ze een marktwinkel. En dat was vroeger een winkel. En dat is wel heel bijzonder. Maar daar werken ook gewoon echt bijzondere mensen. En dan noemen ze daarom een winkel. Dan verkopen ze ook rieten tassen. En als je dan geen rieten tas wil hebben, kun je gewoon echt een leren tas kopen. Dat was ook gewoon mooi. En als je echt gewoon een knappe man bent, dan kun je je foto daar op zo'n raam plakken. En dan is dat ook echt een Oud-Gassen. Dan hebben ze een man en die hebben dan gewoon, die staat heel lang en die hebben een schaap op zijn rug. En dat is gewoon echt mooi om te zien. En als je het echt mooi vindt, dan kun je ook gewoon echt gaan zitten om te gaan kijken op zo'n groen bankje. En dat is vlakbij zo'n candybar en die is dan open. Maar de hek is dan wel dicht, maar het is wel gewoon open, die candybar. Het is wel gewoon heel speciaal. En doen ze wel mooi in Oud-Gassen met fietsen versieren. En die zetten ze dan echt tegen hun huis aan. Met bloemen erin. En dat klopt gewoon allemaal als een bus. En bij die bus dan kun je dan woningen in laten richten. En dat is gewoon mooi. En dan hebben ze daar gewoon kikkers in een winkel. En dat is niet eens geen dierenwinkel. En dat is wel gewoon mooi. Dan kun je daar dan kopen. En als je met die koets kwam, dan kon je daar gewoon echt naar een cafetaria. En dan hebben ze gewoon echt verse friet maken ze daar gewoon in Oud-Gassen. En dat is echt wel voor die koets. En dan hebben ze een passage en dat is allemaal van die winkels. En dat is gewoon mooi. En dan hebben ze tafeltjes gezellig weggezet met stoelen. En dan mag je dan gaan zitten. Dan kun je daar wel spa drinken en pijneren. En dat is dan een bikeservice. En met die bikeservice kun je dan bloemen kopen voor op je bike. En dat is gewoon cool om te zien dat je dat kan. En dan hebben ze een mast, een boom met zijn huis. En dat is gewoon mooi. En daarnaast gewoon een topfood. Het is een soort snackbar. En dat is gewoon echt mooi. En in 1874 hebben ze dan zo'n huis gebouwd. En daar hebben ze dan de tijd hebben ze dan stilgezet. En dat is wel gewoon mooi. En daar aan de overkant van een huis met zo'n balkon eraan. Als je dan Prins Carnaval bent, dan kun je daar gewoon echt in gaan staan. En een stok voor een vlag. En dan hangen ze daar geen vlag in, maar wel die stok. En dat is gewoon echt cool. Dan heb ik echt een coole straat. En dat is zo cool dat alle huizen gewoon wit zijn. En dan moet je die blauwe pijl volgen voor die coole straat. En dat is wel gewoon mooi. En dan hebben ze gewoon de drie anjovissen, drie A's, weet je wel. In Oud-Gassen hebben ze dan gewoon 48 A's. En dat is wel als je 50 bent. En dan hebben ze ook een huis. En dan hebben ze gewoon die vensterbank gewoon helemaal scheef gemetseld. Dat is gewoon heel apart in Oud-Gassen. Dan hebben ze een huis. Als je daar woont, dan mag je op het dak gaan zitten. Dan kan je alles heel goed zien. En een reisbureau. En dan kun je boeken naar Bodrum. En hier mag je dan ook gewoon echt niet parkeren. Hè? Maar daar hebben ze wel spiegels voor grote en voor kleine mensen. Dan kun je daarin kijken. Maar je hebt ook een bank en daar mag je niet op duiken of springen. Maar dat is wel gewoon 30 centimeter diep. En ze verkopen dat aan ijs. En normaal is dat heel druk, maar toen even niet. Maar daar hebben ze wel al die bomen echt gewoon rond geknipt. En dat is een klok waar je ook kunt kijken hoe laat het is. En op het parkeerterrein hebben ze dan gewoon twee afvalbakken. Echt voor grote en voor kleine dingen. En dat is gewoon slim bedacht. Dan hebben ze dan gewoon een brandweer en die hebben dan soms geen water bij als er brand is. Want hun gebruiken dan dat water om op de parkeerplaats gewoon onkruid water te geven. Dan al het water loopt dan gewoon zo uit zo'n wagen. En dat is gewoon wel gewoon makkelijk als je dat kan in Oud-Gassen. Maar dan mag je dan weer niet parkeren, want het brandweren mogen daar niet parkeren op de brandweer. En dat is wel gewoon slim. En dan hebben ze van die poppetjes, dat is cool. De een heeft een rode pet en de ander heeft gewoon geen pet. En dat is gewoon bij de Jumbo en dan lopen die mensen met karren gewoon naar buiten. En dan hebben ze daar zo'n
bouwmarkt en dan is het gewoon zo'n soort drive-in. Dan kun je met de auto inrijden en dan kun je allemaal bouwmateriaal daarin halen. En het is wel heel eng daar, want daar werken dan wel mensen en die hebben gewoon wel van die enge kleren aan. Weet je wel, echt zo'n masker en zo en van die dingen op de oren. Dat is wel gewoon eng om te zien. Als je daar dan geweest bent om bouwmateriaal te kopen, dan mag je wel drinken pakken. Dan mag je kiezen tussen bier en cola. En dan hebben ze daar een container en die zetten ze dan omhoog en dan doen ze nadenken dat ze die naar beneden doen. En dat is wel gewoon slim. En bij de windmolen, als je daar naartoe wil, moet je bij die twee mensen eerst in de rij gaan staan. En als je op een rode brommer rijdt, dan mag je gewoon echt op een rode brommerpad rijden. En dan hebben ze daar een kruis met allemaal kleine kruisen. En als je echt het kruis mooi vindt om naar te kijken, dan hebben ze daar een bank weggezet. Dan kun je echt naar het kruis kijken vanaf die bank. En een hele grote Jumbo-mand en dan speciaal voor glas. Maar dan moet je wel op kleur wegzetten in die grote Jumbo-mand. Dat is wel gewoon mooi. En dan hebben ze gewoon een speeltuin. Dat is gewoon belangrijk in de wijk. Verleefbaarheid. En heel veel kinderen maken dan altijd daar gebruik van. Daar houden ze allemaal heel goed bij. En dat is gewoon wel een hele coole oplossing. En dat zijn containers. En die kun je dan verkopen daar in het dorp. En als ze dan verkocht zijn, hangen ze daar een bord bij die container niet meer kan kopen. En ze hebben ook een rolluikenfabriek. En die bestaat al 100 jaar. En die heet Van Domburg. Die verkopen al 100 jaar lang rolluiken. En als je je tong uitsteekt bij dat restaurant als de manneke, mag je daar gewoon gratis Pepsi Max pakken van zo'n kar. En als je dan elkaar hebt leren kennen en je wil afscheid nemen, dan hebben ze daar een centrum om afscheid te nemen. En daar hebben ze een mooi beeld weggezet op een wei. En dan kun je gewoon gelijk zien wat dat is ook. En dat is gewoon mooi om te zien. Dat is echt wel gaaf. En bij dat veerhuis, en als je daar op een paard komt en je gaat erop zitten en je hebt een zwaard bij, dan gaan kinderen voor je knielen. En zo gaat het bij dat veerhuis. En dat is echt een pluspunt. Want ze hebben er ook een pluspunt in Oudkastel. En als je dan met een vrachtwagen bent, dan moet je daar verzamelen daarvoor. Dat is gewoon mooi. Dan hebben ze ook een triathlon. En dan die voorzitter doet dan parcours zelf altijd verkennen voor de triathlon. En dan vlakbij zijn ze dan een bloemenweide aan het maken voor de bijen. En een straat zijn ze aan het aanleggen. Dan moeten die bijen dan lang vliegen. En dat is echt wel mooi voor die bloemenweiden. Die zijn ze nog aan het aanleggen. Is bijna klaar nou. Dat is echt wel heel mooi in Oudkastel. En als je Jip en Janneke hebt gelezen, mag je dan met de scholenzone, mag je daar lopen. En dat is wel mooi, want dan valt je op. En als je dan opvalt, dan hangen ze ook echt een poster op dat je opvalt. En dat is gewoon mooi. En dan hebben ze gewoon in hun wei en dan lopen dan herten. En dat is echt een heel mooi weiland. En dan kun je ver kijken. Maar die herten die kunnen wel 1,5 kilometer ver springen. En wij hopen dat jullie heel veel informatie hebben over de dorpenquiz. Houdoe en veel plezier.